Een droomwoning van €750.000 winnen met de lotto. Het overkwam een speler in Oudsbergen. Geen kant-en-klaar huis met een strik rond, maar wel een flexibel budget om een woning in België te kopen, te bouwen, te renoveren of af te betalen. Het winnende lotje werd verkocht bij dagbladhandel Beno in Oudsbergen. Sinds mei kan je elke laatste zaterdag van de maand bovenop de jackpot een droomwoning winnen. Per lottorooster van €1,5 ontvang je automatisch een Lucky Lotto-code. En elke maand is er gegarandeerd 1 winnaar die met het woningbudget van €750.000 naar huis gaat. Het geld komt niet zomaar op de rekening van de winnaar terecht. De Nationale Loterij stort het bedrag op een derde rekening van een notaris naar keuze. Die notaris controleert het woningplan en kijkt na of alles aan de voorwaarden voldoet. Het bedrag kan in 1 keer of in schijven gebruikt worden, verspreid over 3 jaar. Is er na die periode nog geld over, dan wordt het resterende bedrag zonder voorwaarden uitbetaald. Vrijdag overhandigt de Nationale Loterij een symbolische cheque aan dagbladhandel Beno, zo blijft de anonimiteit van de winnaar gegarandeerd. Alles over deze unieke lottoactie lees je in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.